In deze video gaan we het hebben over rollen en rechten. Met het Cloud Management Portal is het mogelijk om op heel fijnmazige manier rechten uit te delen. Dit doen we door rollen toe te kennen aan gebruikers. Er zijn een aantal standaard rollen aanwezig, maar we kunnen hier om het Cloud Management Portal aan te laten sluiten op je instelling ook maatwerk verrichten. We zijn nu op het dashboard en we gaan het hebben over de verschillende rollen en rechten die er zijn binnen Server Cumulus. Zoals je al hebt gezien bij het bestellen van een VM wordt er gevraagd om een groep. We gaan hier dieper in op wat een groep nou eigenlijk is. Zoals je ziet heb ik rechten op een aantal verschillende groepen. Deze groepen hebben een boomstructuur en dat betekent dat groepen afhankelijk van elkaar zijn. En zo kun je bijvoorbeeld de structuur van je organisatie nabouwen of de structuur van je product nabouwen in het Cloud Management Portal. Dat kan handig zijn om te bepalen wie welke rechten moet hebben. Nou, hoe zit het dan met rechten? Een groep, daar zitten gebruikers in. Je ziet hier een aantal gebruikers, allemaal medewerkers van Servnet. En deze gebruikers, die hebben rechten. Als je hier je muis overheen houdt, dan zie je wat dit recht is. Als je bijvoorbeeld het console-recht hebt, dan mag je de consoles van alle servers in deze groep overnemen. Als je requester bent, dan mag je een nieuwe VM aanvragen, maar die moet dan eerst goedgekeurd worden door iemand met bijvoorbeeld andere rechten, zoals approver. Dit zijn de standaardrechten die bij het product zitten en de rechten die kunnen hierdoor kunnen in overleg met je instellingsbeheerder worden aangepast naar wat het beste bij jouw instelling past. De rechten van de gebruiker zijn redelijk simpel aan te passen. Je drukt hier op het penseeltje. Als je voldoende rechten hebt, dan zie je hier een penseeltje. En vervolgens kunnen we zeggen dat deze persoon een aantal rechten meer moet krijgen. Druk op save. En de rechten zijn aangepast. Je ziet dat er nu meer groene vinkjes staan.